Zouden we het zwembad even laten zien? Huh? Het zwembad laten zien? Ja, willen jullie het zwembad zien? Ja! Oké, okay, jongens, als jullie het zwembad willen zien, doe dan een blauw duimpje. Ja! We zijn met FC Twente en wij gaan straks met de bus gaan we naar Düsseldorf. Dat is ongeveer 1,5 uur rijden en dan gaan we naar de vliegtuig naar Turkije voor een leuk iets make-up. Zoals Kaan al zei, we zijn onderweg naar Turkije en ik hoorde allemaal geschreeuw hier. Yo, zijn we dan in Turkije of nee, in Duitsland? Vliegveld. Op een vliegveld. Düsseldorf. En Düsseldorf. Zijn we hier aan het inchecken? Kijken. Daar en de band die loopt al. Met alle, ja, alle tassen. Kaan. Ja, we zijn nu allemaal bezig met de tassen erop te zetten. Allemaal het hoofd. En ja. Super. Ja, we hebben echt heel veel zin in allemaal. En om 3 uur vliegen we. Dus ja, nog 3 uur te gaan en dan. En dan moet door 3,5 uur vliegen. 3 à 4 uur vliegen. We zijn bij Izmir. En we zijn even aan het wachten voordat we de gate in gaan. Wat zijn we aan het doen, Rens? Rens. Wat doen we? Chillen. Ja, ik ben even aan het chillen met de boys. Dus ik zal jullie ook gelijk even voorstellen aan Erik en Kimberly. Erik. Hele goedemiddag. Goeie. En Kimberly is onze teammanager voor deze week. En Erik die houdt Brian en mij in de gaten, daarom moest hij mee. Die is normaal scout. Ja, klopt. Kijk, en daar zit Frank, maar die val ik nog even niet lastig. Die is even heel geconcentreerd op zijn telefoon. Yes. We moeten nog ongeveer 33 minuten opnieuw jaren. Izmir. Ja, zeker. We zijn onderweg naar Izmir en we zijn er allemaal basic bits aan het doen. Het is een mooi spul, man. Zeker weten van wel. We zijn gewoon gespoten. En ja, en aan die andere kant zijn ze aan het kaarten. Kijk. Ja, en hier is Leartiest. Daar is Leart. En we hoeven niet meer echt heel laat, omdat we nog maar 33 minuten moeten. We moeten met de bus nog een keer. We moeten met de bus nog 3 kwartier naar ons hotel. En daar gaan we vast filmen. En daar gaan we vast filmen, dus dan zien we jullie daar weer. Ciao. Yes, en de koffers zijn gepakt. En kijk ze allemaal achter me aanlopen. We gaan nu naar het hotel. We worden opgehaald met de bus. Ik heb wel een beetje trek, jij dan, Nigel? Dan gaan we even lekker eten en dan ga je alweer slapen, vriend. Ja. Hey? Ga ik even een slaapliedje zingen voor je? Slaap, kindje, slaap. Hé? Hey? Nou, we zijn aangekomen in Turkije. Het is ongeveer nog 3 kwartier rijden om bij het hotel te komen. We zijn aangekomen, jawel. Oh, hij heeft je camera weer. Boys, hebben jullie een beetje honger, boys, of niet? Ja. Goed, wij gaan beginnen met eten. Genoeg gefilmd voor vandaag. Ik zie jullie morgen weer. Tjong. We zijn in Turkije, we gaan straks uit eten en dan hebben we ook nog. Gaan we eten. Vriendinnetje zeker. En Rens denkt dat hij stoer is, maar dat is hij compleet niet. Ach ja, hij durft niet op de camera. Ik wel. En laat eten gaan we met de bus naar de En na het eten gaan we nog trainen en we hebben nog een teamuitje. En nu hebben we nog tot 4 tot 6 hebben we vrije tijd en dan kunnen we zwemmen. En het is dus vooral een heel mooi complex. Iedereen heeft een eigen huisje. Zouden we het zwembad even laten zien? Huh? Het zwembad laten zien? Ja, willen jullie het zwembad zien? Ja! Oké, okay, jongens, als jullie het zwembad willen zien, doe dan een blauw duimpje omhoog. Ja? En abonneer. Kijk, hier heb je het zwembad. En ja, hier gaan wij als we vrije tijd hebben, mogen we hier waarschijnlijk wel zwemmen. Dat is wel mooi. Is heel goed. Echt niet normaal. Hier heb je ja, daken van hieronder is zo'n feestbar of zo. Daar heb je een grote zee, ja, de zee. En daar heb je het hele hotel. En wij, dat is echt super mooi. En wij wonen hier, wij wonen hier iets hoger en dan ja, in de straat daarachter. Bij 405 of zo. 405, daar wonen wij.
Dat is gewoon een eigen... Een kamertje, een huisje van jezelf. Ja. Waar je kunt slapen. Gewoon met z'n viertjes zit je in één kamer. Dus dat is wel fijn. Yes, we zijn aangekomen op het complex van Altenorde. Het ziet er echt prachtig uit hier. Alles gras. Gewoon mooi of niet, Ties? Ja, ja. Ja, hè? Nice. Nou, hier komen we dus even binnen. En dan gaan we even kijken waar wij mogen trainen. Alle clubs staan hier. Ah, dit is natuurlijk wel weer het mooiste logo, hè? Kijk hoe mooi. Ik moet gewoon een beetje langzaam. Gewoon kijk, hé. Er is gewoon zoveel afstand. En dan gaan we hier. Yes, we zijn aangekomen in Kusadasse. We hebben net getraind. Het was een goede training. Alvast wat voorbereid voor de wedstrijden van morgen. En ja, we gaan nu gewoon even lekker chillen, een beetje rondlopen, wat winkeltjes bekijken. En... We hebben een teambespreking met betrekking tot het toernooi. Ik denk dat we een mooie dag hebben gehad met elkaar. Indruk gehad, gekregen van waar het toernooi plaatsvindt. Nou, de veldinspectie gedaan. Dat was top, dat was genieten. Dat was echt een topveld. Ik denk dat we hartstikke goed hebben getraind met elkaar. Lekker met elkaar hebben getraind. En begin vandaag even met de presentatie met betrekking tot het toernooi. Wij hebben net ontbijt gehad en we hebben denk ik allemaal wel goed geslapen. En de Kia die komt net omhoog, die zagen jullie al. En deze ook nu, Milano zit naast mij. En wij zitten nu in de bus richting het complex zeg maar, waar we gaan voetballen. We hebben om 9 uur onze eerste wedstrijd tegen Ankara Gücü. Een Turkse club. Een Turkse club, ik heb die naam niet zo goed uitspreken. Boys, we zijn hier voor iets moois gekomen. We hebben een mooi doel met elkaar gesteld. En vandaag gaan we dat met elkaar de eerste stap zetten. Hè? Zorg dat je gefocust bent en dat je je niet laat afleiden door andere dingen die rondom het veld zijn. En we gaan het samen als team doen met elkaar. Hey, come on, boys. Hey? Come on, boys. Hey. Succes, hè? Ja! Ja, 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 ja. Lekker. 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 Oh. Nee, is nummer 20 in. Heel leuk. Ja. Eén wedstrijd gewonnen. Het lijkt wel of we het toernooi al hebben gewonnen, maar dat is nog maar het eerste wedstrijdje. Maar ze hebben gelijk, je mag blij zijn. Lekker boys! Openingsceremonie gaat beginnen. Kijk, de boys staan klaar. FC Twente. Goed, we spelen dadelijk onze tweede wedstrijd tegen Gustave. Brian gaat zo even zijn bespreking doen. We hebben nog zo'n 40 minuten voordat we beginnen. Dus ik zeg tot zo. Doorlopen! Yo mensen, we zijn net op het complex aangekomen. We hebben gisteren drie wedstrijden gespeeld. We hebben twee gewonnen, één verloren. En dadelijk hebben we een wedstrijd tegen Benfica. En belangrijk is dat we weer een resultaat gaan halen. Yes, 1-0 gewonnen van Benfica, jawel. Ja, lekker man. Net wij wedstrijd gespeeld tegen Grasshoppers. Hebben wij met 1-0 gewonnen. In het begin hadden wij het heel moeilijk. En uiteindelijk kregen wij nog één goal. En toen. Het werd helemaal gek. Het werd helemaal gek, ja. En deze heeft geen stem meer. Zeg maar wat. Hoi. En nu moeten we spelen tegen Kaballen. En als we deze winnen. Zijn we door in de pool. Zijn we door in de pool, dus ja. Heel veel zinnen natuurlijk. Goed, we hebben net de ene laatste poolwedstrijd verloren tegen Gabala met 1-0. We hadden best wat moeite met hun, omdat zij heel veel de lange bal gebruikten. En wij kwamen eigenlijk niet aan het voetballen toe. Doordat wij zelf ook heel veel de bal lang speelden naar voren. Onze backs stonden heel veel vrij, maar die gebruikten we niet. En ze scoorden trouwens wel een mooie goal, hè Brian? Ja, zeker weten. Maar dat is wel jammer, want nu staan we derde in de pool. Er zit niet veel verschil tussen met de punten.
En nu moeten we onze laatste wedstrijd spelen tegen Cardiff City. En die moeten we gelijk spelen of winnen om de poolfase door te gaan. En zodat we morgen weer de volgende ronde kunnen spelen. Een hele goede morgen allemaal. Ja, vandaag de laatste dag, de finale dag. Ik heb het gevoel dat de jongens er helemaal klaar voor zijn. Ze hebben ons geplaatst voor de laatste 32. We spelen straks tegen Dynamo Zagreb. Om 9:30, dus over een half uurtje. En er zijn nog 32 teams over. En ja, ik hoop ervoor dat we deze winnen. En dan zitten we bij de laatste 16. Ik houd jullie op de hoogte. Tot later. Tjok. Voorwaarts, tik, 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 tik. Kort indraaien, juist. Soepel bovenlichaam, juist. In je voetenwerk. Hoe pak je de wedstrijden van ons? Nou, we zijn er vanochtend uitgeschakeld door Dynamo Zagreb. Daarna zijn we naar het hotel gegaan om even te chillen. Want ja, iedereen was er gewoon een beetje zat van. Ik vond het niet leuk dat we uitgeschakeld waren. Nou, wat vind je ervan dat we uitgeschakeld zijn? Ja, jammer. Heel lang 1-0 voor Dynamo Zagreb. Daarna maken we nog die 1-1. En daarna verliezen we uiteindelijk nog met de domme corner 2-1. Ja, ja, we hadden nog gehoopt om... toen we de 1-1 maakten, hadden we nog een beetje hoop, hè? Ja, maar toen... Toen helaas maakte we een 2-1 uit de corner. En we hebben geen kans meer gecreëerd. Nee. Dus wij gaan nu even eten met de boys. En dan gaan we straks met z'n allen de finale kijken. En dan gaan we de dag hier afsluiten en morgen vliegen we alweer terug. Nu zijn we de finale voor de derde en vierde plek aan het kijken. Dat is Parma tegen, weet ik niet. En we gaan PSV zit zo meteen in de finale. We hebben drie hele leuke dagen beleefd. Alleen vanochtend, ja, jammer, maar het is niet anders. En ja, het was gewoon superleuk. Dus ciao! Tyler Robert. Toch is een Sami Budane. Wet Budas. Het toernooi zit erop. We verlaten het complex van Altenorde. Ondanks dat we vanochtend snel waren uitgeschakeld, was het een toffe ervaring. De jongens hebben het leuk gehad. Ik heb het leuk gehad. Jip heeft het leuk gehad. Goed, het Jip. Heb je leuk gehad, vriend? Ja. Delano ook? Ja. Ja, mooi. We gaan nu terug naar het hotel. Gaan we zo lekker eten. En dan vliegen we morgen pas terug. De jongens hebben lekker een vrij avondje. Kunnen ze een beetje zwemmen, een beetje chillen. En ja, maybe volgend jaar weer. Thanks voor het kijken, vergeet niet te liken en te abonneren. En ik zeg tjo, tjo, tjo. Wat zeg je dan, yo? Tjo!